De Europese verkiezingen die komen eraan en het allereerste grote Europese debat is maandag 29 april in Maastricht, Theater en Vrijthof, met de spitsenkandidaten. En de organisator van het debat, Valentino van der Hof, zit hier vandaag in tafel van Studio Europa Maastricht. Karen Jacobs die gaat met heel veel interesse kijken. Zij is kandidaat voor D66 deze verkiezingen en lobbyde lange tijd hier voor de provincie in Brussel. Ria Katz heeft nog even tijd gevonden tussen alle eurotoppen door. Correspondent van het Financieel Dagblad hier in Brussel. En Jeroen Leenaars die hengelde het migratieakkoord binnen. Hij is kandidaat voor het CDA. Deze verkiezingen in de verkiezingsmodus dus. Avondgasten Europa. Welkom dus vanuit het Europees Parlement, waar de verkiezingskoers al langzaam toeslaat. Want ja, het is natuurlijk niet meer zo heel erg lang. Maar we kijken allemaal vooruit natuurlijk naar maandag de 29e, naar Maastricht, waar in het Theater aan de Vrijthof alle grote namen uit de Europese politiek in debat gaan om ons alvast voor te bereiden op inderdaad dat debat. Hoeveel mensen, Valentino van der Hof, en van harte welkom, gaan er kijken? Dankjewel Maurice. Potentieel hebben we het over een miljoenenpubliek. De beelden worden gratis beschikbaar gesteld in alle omroepen in Europa. En online hebben we ook een behoorlijk bereik. In 2019 hebben we 350.000 livestream-kijkers getrokken. Ja, jullie organiseren het dan samen met Politico, eigenlijk het grote online politieke platform. Ja, precies. Dit keer organiseren we het samen met Politico. In 2019 waren ze onze mediapartner, maar nu is het echt een co-organisatie. Ja. En wie gaat presenteren? Marcia Luijten namens Studio Europa Maastricht en Barbara Moens namens Politico. Ja, super spannend. En ook spannend natuurlijk is de vraag van ja, komt Ursula von der Leyen? Want dat is de voorzitter natuurlijk, weten we, van de Europese Commissie. En lange tijd onzeker of ze zou komen of niet. Maar gelukkig hebben we hier de vicevoorzitter van de EVP aan tafel. Partijgenoot Jeroen Leenaars. Help ons uit de brand. Komt Ursula? Ik denk wel dat het goed gaat komen. Ik heb haar deze week nog gesproken en nogmaals enthousiast gemaakt. Het debat gaat ook op mijn verjaardag plaatsvinden. Dus dat is een extra reden om te komen. En of om niet te komen natuurlijk. Nee. Ik zal geen feestjes organiseren op de avond van het debat. Nee, maar ik denk dat het goed is gekomen. Ik denk dat het moet. Zij is de spitsenkandidaat, zoals het heet, van de grootste fractie hier in het Europees Parlement. De grootste politieke familie van Europa. En het zou niet goed zijn vanuit democratisch oogpunt als zij niet aanwezig zou zijn bij dat debat. Dus ik heb alle vertrouwen in dat zij daar acte de présence zal geven en dat het een schitterend debat wordt. Ja. Ria Katz, wat betekent dat? Dat eigenlijk alle grote namen straks op het podium staan? Ja, dat is echt heel goed voor de voor de Europese democratie natuurlijk, dat we die grote namen bij elkaar zijn. Ik zelf vind het als journalist een beetje jammer dat we in tegenstelling tot eerdere edities een wat minder grote namen hebben. We hebben natuurlijk Ursula von der Leyen waarschijnlijk. Nou, iedereen denkt, die gaat het opnieuw worden. Dus veel spanning lijkt daar op dit moment niet in te zitten. Het gaat vooral om, gaat ze nog fouten maken voor die tijd? Dan kan ze nog afgaan, maar eigenlijk is het appeltje-eitje voor haar. Maar de andere namen, die andere spitsenkandidaten, dat zijn nou niet echt dat je denkt interessante mensen. In tegenstelling wat mij betreft tot de vorige keren. Vind ik zelf een beetje jammer, maar ja. Maar het idee van een spitsenkandidaat was natuurlijk ook van ja, je wil eigenlijk de Europese politiek een gezicht geven. Ja. Dan is Valentino, zo'n Ursula von der Leyen, natuurlijk wel een heel goed voorbeeld van hoe mensen inderdaad Europa herkennen in Ursula, vaak in geel-blauw pakje. Ja, zeker. Dat lijkt me op dit moment het gezicht van Europa. Ja, inderdaad. Dus daar heeft wel gewerkt. Ja, zeker. Ja. Dus, waar het ook werkte was bij Jean-Claude Juncker, want dat was eigenlijk een van de kandidaten die in 2014 als eerste begon. Toen was dat debat in Maastricht eigenlijk helemaal nieuw. Historisch. En Juncker was een van de kandidaten die toen acte de présence gaf op het podium, die uiteindelijk de verkiezingen won en ook uiteindelijk voorzitter werd van de Europese Commissie. Hallo meneer Juncker. How are you feeling? I'm in good shape. Yeah? I'm happy to be in Maastricht, to be back in Maastricht. I signed the Maastricht Treaty in this town, and so I'm always back to come. I'm always happy to come back to Maastricht. What do you expect from the debate tonight? A debate is a debate. Thank you. Ja, mooie beelden toen. 2014, veel zenuwen ook. Uiteindelijk kwamen we Juncker nog tegen in de catacombe aan het sigaretje, vlak voor de start van het debat. Maar bracht er uiteindelijk goed vanaf natuurlijk. En hij werd ook voorzitter van de Europese Commissie. Karen Jacobs, ook van harte welkom. Je bent kandidaat dit Zeker jaar weten. in de verkiezingen voor D66. Wat brengt je richting Europa? Waarom wil je op de lijst?
Nou, ik ben eigenlijk sinds mijn studententijd actief voor D66, sinds mijn 18e. En ik werd eind vorig jaar gebeld of ik op de lijst zou willen. Ik kwam op 18, ik sta nu op 13. Nou, als het doorgaat, dan zit je tegen de tijd dat we beginnen, kom je erin. Het gaat heel goed, dus... nee, maar absoluut. D66 ook als enige echte Europese partij, al meer dan 50 jaar. Laten we het daar even straks over hebben. Nog even terug natuurlijk naar die mooie historie van het debat. Want in Amerika kennen we natuurlijk die traditie al heel erg lang. Maar in Europa is het uniek. 2014 voor de eerste keer eigenlijk in Maastricht. En uiteindelijk heeft Maastricht daar ook wat privileges aan overgehouden. En mochten ze in 2019 en nu dus ook weer opnieuw dat eerste Europese debat gaan organiseren. Dit zijn beelden uit 2014 voor de allereerste keer dat er een Europees debat werd gehouden voor de kandidaten van de voorzitters van de Europese Commissie. History is being made tonight. Welcome to the first ever European presidential debate with the leading candidates for the European Commission presidency. For the first time, we have the top 4 candidates presenting their views and their visions for Europe of the future. And they're presenting them here tonight in Maastricht, which is the birthplace of the euro, where the Maastricht Treaty led to the establishment of Europe's single currency. Ja, dat waren dus inderdaad de beelden uit Maastricht van 2014, van die eigenlijk allereerste editie, nu 10 jaar geleden. Dan profiteert Valentina eigenlijk Maastricht nog heel erg van dat prestige van dat verdrag van destijds. Ja, zeker. En laten we ook niet vergeten dat in 2024 naast Maastricht alleen in Brussel een groot debat plaats zal vinden. Dus het is denk ik iets waar we als stad en ook als provincie enorm trots op mogen zijn. En inderdaad, Maastricht wordt geassocieerd met het verdrag. En daarom was het voor de organisatoren in 2019 een goed haakje, of in 2014 een goede haak om het Maastricht-debate op te zetten. En het is al een echte merknaam geworden. Dat merkte je ook in de gesprekken met de partijen. Dat ze wisten wat het Maastricht-debate is en inderdaad graag mee wilden doen. Ja. En deze kans op zichtbaarheid ook niet willen missen. Ja, en zeker koesteren. Destijds eigenlijk was het ook een initiatief van de universiteit, van een vakgroep. Hè. Zo kan zoiets helemaal uitgroeien. Na die eerste editie hebben jullie ook wel heel nadrukkelijk gekozen voor een insteek met thema's voor jongeren, voor de nieuwere generaties. Is dat nu ook wel zo? Ja, precies. Er is door een onderzoeker van de Universiteit van Maastricht een enquête uitgezet onder Europese jongeren. Met de vraag van over welke thema's gaan we debatteren in het Maastricht-debate. En er zijn 3 thema's uitgekomen. Klimaatverandering, het buitenland- en defensiebeleid van de Europese Unie en het wat bredere begrip Europese democratie. Ja. Nu mochten in 2019 jongeren vragen stellen. Is dat weer zo straks? Nu kunnen jongeren via video een vraag stellen. Dus verschillende jongeren hebben video's ingestuurd en die worden getoond tijdens het debat. Jullie refereerden zojuist nog even aan de grote namen die er in voorgaande edities op het podium stonden in de Vrijthof. Eén van die namen was Frans Timmermans. Hij werd uiteindelijk ook vicevoorzitter van de Europese Commissie. Won die verkiezingen in 2019 in Nederland. En was als spitsenkandidaat ook aanwezig dus op het Vrijthof. En zo kijkt hij terug op zijn debat van 5 jaar geleden. Nou, het was het eerste grote debat en dan nog eens een keer in mijn geboortestad. En dan ook nog eens een keer fantastisch georganiseerd. Het was echt, de sfeer was echt enorm. Volle zaal met hele goede vragen en goede discussies. Het was een van de mooiste debatten die ik heb mogen doen tijdens die campagne. Ja. En is het qua voorbereiding anders dan de Nederlandse debatten? Ja, het is heel anders omdat je natuurlijk met lijsttrekkers te maken hebt uit allerlei verschillende landen en met Europese onderwerpen die natuurlijk niet altijd dezelfde zijn als de nationale onderwerpen. Dus je bereidt je ook op een andere manier voor. En Frans Timmermans dus over dat debat in 2019. En Frans Timmermans was als vicevoorzitter van de Europese Commissie 2 jaar geleden ook aanwezig bij L1 voor een discussie. En 2 dagen voor de komst van Frans Timmermans in de studio kwamen 6 mensen van de beveiliging om te kijken van ja, liggen er geen bommen en waar is eventueel de uitgang op het moment dat er iets gebeurt met de vicevoorzitter hier in huis. Die maatregelen, Valentina, kan ik me voorstellen, spelen misschien ook nu bij jullie op het Vrijthof? Ja, zeker. Er worden zwaardere veiligheidsmaatregelen getroffen dan in 2019. We zijn uiteraard in nauw contact met de politie hierover. En ook met
met de organisaties van de partijen en van de kandidaten, met hun teams. Ja. Ria, kun je ons daar een beetje meenemen? Je zit natuurlijk bij de Europese toppen, hè, deze momenten. Die gaan voor een groot deel ook over Oekraïne, over de oorlog, Israël, Gaza. Hoe zijn die maatregelen nu en hoe is dat in vergelijking met 2, 3, 5 jaar geleden? Op het oog lijken de beveiligingsmaatregelen in Europa niet zozeer zijn aangescherpt. Integendeel, ze zijn juist wat afgezwakt. Want toen ik hier kwam in 2018 was het nog vrij kort geleden dat de aanslagen in Brussel waren op Zaventem, op het vliegveld en op de metro. Heel veel gewonden en helaas ook tientallen mensen overleden. Dus toen zag je ook nog het leger op straat, zeker bij toppen, echt gewoon legervoertuigen die dan midden in de stad rondreden. Dat is niet meer zo. Aan de andere kant zie je wel dat er heel scherp wordt gekeken, ook hier in het parlement waar we nu zitten, naar vooral cybersecurity. Want dat schijnt nu de grote vraag te zijn, ook in aanloop naar de Europese verkiezingen, van hoe zorgen we ervoor dat de Russen of andere kwaadwillende mensen uit Iran niet onze systemen kunnen hacken en ons helemaal kunnen blokkeren, maar ook gewoon kunnen overspoelen met allerlei nepnieuws. Dat wordt echt gezien als een groot gevaar. Is ook een onderwerp van de top nu. Ja. Jeroen, hoe ervaar jij dat zelf? Want je bent natuurlijk Europarlementariër, maar heb je ook bezig gehouden bijvoorbeeld met spionageonderzoek, Pegasus. Hoe interpreteer je de woorden van Ria? Nou, daar sluit ik me helemaal aan. Ik denk dat een van de grootste risico's voor onze democratie, natuurlijk veiligheid met tanks en wapens blijft altijd iets waar je je op moet voorbereiden. Maar de grootste uitdaging voor onze democratie is het internet en de digitale wereld. En de deepfakes die we zien, de kunstmatige intelligentiemodellen die we zien, stemmingbeïnvloeding, spionagesoftware. Dus dat zal ook voor de komende jaren hier in dit huis een enorm thema blijven. Ja. Nu weten we dat er op het Vrijthof in Maastricht rond het debat verschillende thema's zijn. Zit dit er ook bij of is het wat luchtiger? Dat is aan de moderatoren om dat te beslissen. Nee, maar ik bedoel eigenlijk op het Vrijthof zelf. Ja. Dus, je hebt het over het verkiezingsfestival. Als je geen plek in het theater hebt kunnen bemachtigen, dan kan ik mensen alleen maar aanmoedigen om naar het Vrijthof te komen voor ons verkiezingsfestival. Op een luchtige manier willen we mensen informeren over de Europese verkiezingen. Onder andere de kiesmannen treden op. Zij trekken volle theaterzalen in heel Nederland. En op een grappige manier, laagdrempelige manier, informeren zij het publiek over de verkiezingen, maar ook over welke beloftes de politici wel en niet zijn nagekomen sinds de verkiezingen 2019. En daarnaast is er een hoop te doen. Er zijn workshops, er zijn bekende cartoonisten die live tekeningen maken. En daarnaast zijn er ook nog goede Limburgse wijnen en de Limburgs pilsje. Dus het is gewoon een prachtig moment om samen die Europese democratie te vieren en je ook te laten informeren. Dus zelfs als je niet zo geïnteresseerd bent in de Europese politiek, dan zou ik juist naar het Vrijthof komen. Want je hebt natuurlijk stemrecht, het is goed om te gaan stemmen en zo kun je je laten informeren. Ja, wij zijn er ook, maandag de 29e vanaf 6 uur, speciaal programma bij L1. Maar als het dan gaat over bijvoorbeeld Limburgse wijnen of andere Limburgse gebruiken, kom bij Karen Jacobs terecht. Want je was hier jarenlang eigenlijk een soort, mag je het zeggen, lobbyist van de provincie? Absoluut, absoluut. En vanuit de Europese Commissie ben ik destijds gevraagd, dat was heel leuk, door gedeputeerde Tindemans was dat toen. En van Voorst tot Voorst was toen gouverneur. Ik deed toen al Limburg bij de Europese Commissie. Maakte de overstap toen als de eerste EU-vertegenwoordiger van Limburg hier in Brussel. Ja, en je had een beetje achtergrond uit Wouwbach, dus dan telt het dubbel. Hele goede jeugd in Wouwbach gehad, dus absoluut. En de familie Jacobs komt uit Echt, dus absoluut de roots liggen hier. Maar wel opgegroeid in Duitsland, en toen vanuit daar hier naartoe, naar Limburg. En een super interessante tijd gehad. Want wij waren zeg maar nieuw toen in Brussel. Hè. Ik was de eerste EU-vertegenwoordiger toen voor Limburg in Brussel. We hebben toen ook behoorlijk wat Europese middelen ook wel binnengehaald voor Limburg destijds. Ja. We kunnen eens even kijken naar de manier waarop dat nu gaat. Ja. Want we weten dat de lobby voor de Einstein-telescoop is gestart. Dat project stond natuurlijk al een poosje in de steigers. En afgelopen maand was het voor het eerst echt in beeld te zien hier op deze locatie. Zoals u ziet stond de tentoonstelling niet zo heel ver van deze studio. Een interactieve expositie over de Einstein-telescoop. Het wetenschappelijk project om zwaartekrachtgolven te meten. Je ziet dus precies wat er hier gebeurt. En dat is heel leuk. Je kunt ook, daar is misschien wel leuk, je kunt aan Albert Einstein
in een virtual reality forum kun je al je vragen over de Einstein-telescoop stellen en hij zal ze ook beantwoorden. Want wie nou beter om de vragen te beantwoorden dan Albert Einstein zelf? Het volledige Limburgse College van Gedeputeerde Staten was naar Brussel afgereisd. En daarmee wordt de Limburgse lobby voor de Einstein-telescoop naar het hart van het Europees Parlement gebracht. Er komen ongelooflijk veel mensen die graag willen weten wat is het nou precies voor project, wat is de meerwaarde, waarom op de locatie die wij hier nu voorstellen. Ja, dan is het heel goed om dat hier te laten zien. En niet alleen economisch, maar ook gewoon in aanzien. We zijn een hele belangrijke regio in Europa, dat weten we al heel lang. We hebben 5 toonaangevende universiteiten in een straal van 25 kilometer liggen rondom Zuid-Limburg. Dus we hebben ook niet alleen op het gebied van economie en niet alleen op het gebied van investeringen een hele hoop te winnen, maar ook op samenwerking in de regio. En die samenwerking in de regio kreeg een hele fleurige vertaling in de bijdrage van Belgisch Limburg. Want uit Sint-Truiden werd Miss België ingezet. De lobby bij de Oosterburen werd vertaald in de toespraak van de vertegenwoordiger van Noord-Rijn-Westfalen. Ook deelnemer in het Einstein-project. Es stärkt die Zusammenarbeit, die grenzüberschreitende Zusammenarbeit in der Wissenschaft, aber auch für die wirtschaftliche Situation ist es ein bedeutendes Projekt und letztlich auch für unsere 3 Länder, die Niederlande, Belgien und Deutschland. Het is ook mogelijk om rond te draaien. Ja, je kunt er ook ronddraaien als u wilt. Naast de miljardeninvestering en de 1500 banen die het project moet opleveren, telt voor Limburg ook het perspectief voor jonge wetenschappers. Veel afgestudeerden van HBO en universiteit trekken nu nog naar de Randstad. Straks moeten ze dichter bij een studieplek in Limburg nieuwe, ambitieuze kansen krijgen. Niet ook alleen over topniveau wetenschappers, maar ook mensen die uiteindelijk die Einstein-telescoop moeten gaan bouwen. Maar ook mensen die hier gaan studeren, die onderzoeken gaan doen, samen met de universiteiten, samen met de hogescholen. Dan zie je dat dat gewoon een enorm aantrekkelijke propositie is voor Limburg, maar ook voor de hele Europese regio. En zo leerden ook de bezoekers van het Europees Parlement weer iets meer over die Einstein-telescoop in de Euregio. Ja, zoals Einstein zelf al zei, als je iets niet simpel uit kan leggen, heb je het niet goed genoeg begrepen. Als je zo internationaal en Europees georiënteerd bent als onze provincie, ja, dan is het heel logisch dat we ons hard maken om het hier in onze regio te krijgen. De proefboringen voor de Einstein-telescoop zijn in maart begonnen en lopen in principe door tot 7 augustus van dit jaar. En Jeroen Leenaars heeft het allemaal gezien, want de expositie heeft een hele week gestaan. Yes. Hoe waren de reacties? Ja, heel leuk. Heel leuk, ook omdat wat je natuurlijk merkt in de politiek is dat het aantal mensen met een technische achtergrond of met een achtergrond in de natuurkunde bijvoorbeeld echt heel beperkt is. En dat dus heel veel mensen bij zo'n Einstein-telescoop echt de eerste vraag hebben van ja, maar wat is het überhaupt? En dit was een hele leuke en een hele laagdrempelige manier om interactief te begrijpen wat zo'n telescoop nou eigenlijk gaat doen, wat het allemaal gaat waarnemen en waarom dat ook heel belangrijk is om een aantal van de wezenlijke vragen die we nog steeds hebben over het ontstaan van zwarte gaten bijvoorbeeld of neutronensterren, om dat ook echt te gaan oplossen. Dus dat was heel leuk. En heel veel mensen hebben er echt we hebben Europarlementariërs, ministers, commissarissen gehad die hier de hele week in en uit gewandeld zijn en echt alleen maar hele positieve reacties. Ja, Maria, niet op een Eurotop ineens iemand met een virtual reality bril voorbij zien komen die nog in de Einstein-expositie zat. Dat zou mooi zijn. Nee, maar dat is echt belangrijk. Want de techniek en de tentoonstelling is heel leuk. Maar wat ook heel belangrijk is voor Limburg om te benadrukken is dat grensoverschrijdende karakter. Het feit dat wij dat met Nederland, België en Duitsland samen oppakken, dat maakt denk ik deze kandidatuur echt een hele sterke kandidatuur. En dat moeten we ook vooral uit blijven dragen. Ja. Dus vragen we het aan de expert lobbyen voor de provincie gaan. Ja. Hoe moeten wij nu Sardinië kloppen? Nou, dat is niet zo moeilijk, want in de zin, even aanhakend op wat Ria ook zegt. Kijk, de regio is echt zeg maar, het laboratorium voor grensoverschrijdende samenwerking, voor innovatieve nieuwe projecten. Nou ja, je ziet hier zeg maar, de samenwerking tussen 3 landen. Dat heeft Sardinië niet. Dus daar staan we heel sterk, denk ik. En ik denk dat de commissie en het hele consortium rond Einstein ziet dat. Ja, dus wij hebben heel veel in huis. We hebben 5 universiteiten hier in de regio die samenwerken. Ik kijk ook even naar jou. Hè. Dus vanuit Maastricht wordt heel veel samengewerkt met Aken, met ook andere universiteiten. Dus ja, we hebben heel wat in huis als Limburg. Ik zeg nog steeds wij, hè? Je hoort het. Heel goed. Als Limburg om dit binnen te halen. En ja.
Ja, en dat is in ieder geval een onderwerp wat alle partijen verbindt, dat mogen we wel zeggen. Maar ja, dat is natuurlijk niet zo op alle andere vlakken. En dat de Europese verkiezingsstrijd is begonnen, dat zagen we bijvoorbeeld in de bijdrage van de heer Lenaers in het Europees Parlement afgelopen week. Was nog even spannend, het ging over het migratieakkoord. Gaat dat het nu halen of niet? Uiteindelijk was daar wel een positieve stem en een duimpje omhoog. Maar dit was de waarschuwing van Jeroen Lenaers. Een tegenstem vandaag is een stem voor de status quo. En dat is waar extreem links, en daar tel ik de Groenen bij, en extreem rechts elkaar vandaag in proberen te vinden. Hoefijzer politiek in optima forma. Een duistere coalitie tussen Frans Timmermans en Geert Wilders. Terwijl mensen in heel Europa zich al jaren zorgen maken over migratie en terecht verwachten dat de Europese Unie levert. Dat is een gigantische verantwoordelijkheid voor ons allemaal hier vandaag in deze zaal. En laten wij voor die verantwoordelijkheid niet weglopen. Dank u. Nou, stevige woorden dus van Jeroen Lenaers met de coalitie tussen Wilders en Timmermans. Extreem links, extreem rechts. Wat bedoelde u daar precies mee? Nou ja, wat je ziet in het Europees Parlement nu, en ik ben bang dat dat in het volgende mandaat na de verkiezing misschien nog wel erger wordt, is dat het centrum steeds kleiner wordt. Dus de ruimte voor gebalanceerd beleid vanuit het centrum wordt steeds kleiner. En wat ik een beetje frustraties over had, is dat je sommige partijen, zoals bijvoorbeeld GroenLinks, PvdA, continu voor Europese oplossingen roepen, ook voor migratie. Maar zodra die plannen dan niet helemaal perfect zijn zoals ze willen, ja, dan stemmen we tegen. En als je dan ziet dat zowel links als rechts tegenstemt en je in het centrum nog maar net voldoende stemmen overhoudt om zo'n migratiebeleid over de streep te trekken, ja, dan wordt het heel, heel gevaarlijk nog om in de toekomst gedegen beleid te voeren. Ja, maar de socialisten maken wel eigenlijk deel uit van dat Europese midden. En waarom zetten ze dan in de extreme hoek? Omdat ze tegenstemden. Ja. En helpt dat? Nee. Ja, het is voor de PvdA, hè? De Sociaaldemocraten over het algemeen hebben voorgestemd. Ja. Maar de PvdA heeft op onderdelen tegen het pact gestemd. Zeker. En de realiteit. En dat heb ik ook proberen te vertellen. Kijk, een tegenstem tegen deze afspraken is geen stem voor een beter beleid. Iedere partij die hier vraagt, zou andere wensen hebben over hoe het er uiteindelijk precies uit kwam te zien. Maar dat is de compromissen die je in Europa sluit. En een tegenstem tegen deze afspraken is geen stem voor een beter beleid, maar is een stem voor de status quo. Voor de situatie die we vandaag de dag hebben, waar iedereen ontevreden over is. En ik maak me zorgen dat we ook met de constructieve partijen in Europa wel nog steeds in staat moeten zijn om samen beleid te maken hier. Als we teruggaan naar het debat, dat staat dan voor de 29e op de agenda. Ja. Hoe ziet het er precies uit qua schema? Hoe laat komen de spitsenkandidaten? Hoe laat begint het feest? Hoe laat is het debat? Ja. Waar kunnen we het zien? Ja, het festival is geopend vanaf 4:30. Om 6:00 arriveren de spitsenkandidaten. De livestream zal beginnen om 6:15. En het debat duurt 1,5 uur, van 7 tot 8:30. En zoals ik al zei, het wordt via de European Broadcasting Union aan alle nationale omroepen aangeboden. En daarnaast ook nog aan andere newsrooms. Dus ja, potentieel heeft het echt een enorm bereik. Mag je heel veel succes wensen? Ja, dankjewel. Komende periode, want het wordt natuurlijk super spannend. Ik ga jullie allemaal hartstikke bedanken. Valentine Vonderhoff, Karin Jacobs, Jeroen Lenaers, Ria Katz. Hartstikke bedankt. Heel veel succes. We zien elkaar waarschijnlijk de 29e in Maastricht bij het debat. En dan kunt u natuurlijk ook aanschuiven bij L1 vanaf 6 uur. Een uitgebreide voorbeschouwing. Vanaf het Vrijdag in Maastricht kijken we nog net wat Valentine vertelt. Die parade van de spitsenkandidaten mee. En dan ook de interviews natuurlijk met onder andere de moderator van 5 jaar geleden. Rianne Letcher is er dan nu ook nu de grote baas van de universiteit. En onder andere ook de burgemeester van Maastricht. Ik wens u een hele fijne avond. En in ieder geval tot de 29e. Dag.